hier, kijk, daar zit hij. Oh, hebben we hem gelijk al? Huh? Nou ja, wat je dus normaal doet, is dat je hier zoekt en dan draai je allemaal stenen om. En als je dan een bijzonder webje ziet, een beetje zoals dit, heel plat, dan kan je heel goed gaan zoeken of er ook nog een klein spinnetje bij zit. Ja. En bij deze is dat het geval. Hè? Oh, nou, dat Hij is... rent heel hard weg. Die. Ja. En dat is een bijzonderheid. Een grote bijzonderheid zelfs. Ja. Ja. Ze heeft alweer een plekje gevonden. En we vinden straks wel weer een nieuwe. Het spinnetje dat zo hard wegrende is de rotskaardespin. Nou, zegt het al een beetje. Hij houdt van rotsen. Hij leeft dus veel in Midden-Europa en Zuid-Europa. In berggebieden waar je veel stenen hebt. Ja. En die spin is helemaal gespecialiseerd in het maken van een klein webje onder liggende stenen. Nou hebben wij in Nederland geen bergen en geen rotsen. En dan kom je dus op zo'n bijzonder plekje zoals hier, het miljoenenlijntje. En hier ligt het helemaal vol met stenen. En nou ja, zoals je ziet, hè, er groeit ook van alles aan planten en er leeft hier van alles aan insecten. Dit is de enige plek in Nederland waar we weten dat hij leeft. Maar nou hebben we heel veel spoor in Nederland. En zou je toch denken, dan zit die spin door heel Nederland? Ja, maar een beetje normaal spoor ziet er natuurlijk niet zo uit, hè? Nee. Daar heb je bijvoorbeeld die houten bielsen niet, wat al heel veel structuur geeft. Wat bijvoorbeeld vocht vasthoudt als het heeft geregend. Ja. Waar plantjes in kunnen groeien. Want een gewoon spoor, daar liggen wel keitjes om misschien een webje onder of aan te hangen. Ja. Alleen daar zit zijn prooi niet. Nee, daar zou zomaar veel te weinig prooidieren kunnen zitten. Nog even speuren? Ja. En hoe speuren we? Waar speuren we daar? Nou ja, die steen moet een beetje groot zijn. Ja, die kleine steentjes heeft geen zin om die om te draaien. Nee. En je moet een beetje het idee hebben dat die plat is. Oké, nou hier, dit bijvoorbeeld. Ja. Oh, ik zie wel iets van draadjes. Ja, dit is een oud webje. Oud webje. Oh, dus zo moeilijk is het niet om webjes te vinden? Nee. Oh, hier is het vergroterd. Ja? Oké. Dat is... En ze heeft een steekmier gevangen. Ja, even snel dichterbij, Jeroen. Dan kan je het nog zien. Bijna een fluweelachtig huidje, zie je dat? Licht glanzend. Heel mooi zeg. Echt. Dit is wel een mooi exemplaar zeg. Ja, dat is geweldig. Ja. Hoe oud wordt zo'n rotskaardespin, denk je? We denken 1 jaar. Zo in de zomer komen de jonge spinnetjes uit. Die vervellen een paar keer. Volgend jaar in mei worden ze volwassen. De mannetjes die zoeken de vrouwtjes op, die bevruchten die weer. De vrouwtjes leggen een nieuw eikokon en dan herhaalt de cyclus zich weer. Ja. Zullen we hem weer omdraaien, zullen we hem weer terugleggen? Lijkt me een goed idee. Ja, doe maar weer. Dan kan hij lekker aan zijn mier beginnen. Ja. We zitten hier op de zuidhelling van het Guldal. Ja. Dus je hebt eigenlijk de hele dag heb je de zon die hier echt op een helling schijnt. En dan op die helling is ook nog eens zo'n steentaluut neergelegd met allemaal rotsen. En dat verklaart ook een beetje waarom deze plek zo bijzonder is, met zoveel bijzondere soorten. Dus eigenlijk zijn dat de kroonjuwelen van het miljoenenlijntje. Ja. Want grauwe klauwieren wonen wel op andere plekken. Ja. Maar die kleine beestjes die je nu noemt, die moeten eigenlijk op het... Waarvan één zo'n biels of één zo'n steen in zo'n bijzonder mini-biotoop eigenlijk zijn hele leefgebied is. Ja. Dat zijn de... Je moet eigenlijk in het logo van het miljoenenlijntje. Ja. Ja. Ja, even een goedje hak erin zetten. Moet ik die boom nemen? Nou, dat is wel ondersteuning. Ik zal even wat brandnetels weghalen hier. Nou, een mooie afdaling. Nou, had je nog een verrassing, begrijp ik? Ja, heel bijzonder. We gaan van een heel warm, droog plekje... gaan we naar een plekje waar het altijd koel is. Ja. Altijd een beetje... Populair bij wandelaars. Een beetje vochtig. Goedemiddag. Hallo. En hier zit ook een heel bijzonder beest. Het is een dier dat gewoon tussen die grote spinnen kan leven. En voor zover we weten alleen maar in Nederland in dit tunneltje en 1 tunneltje verderop leeft. Oh ja? Weer zo'n uniek... Hier is er alleen. Dat is een hooiwagen. Klopt. Ja. En nou zijn er ook weer in Nederland heel veel hooiwagens. Ja? Dit is de zeldzaamste. Deze heet de muurhooiwagen. Oh. En dat klinkt heel gewoon. Heel simpel. En hij was vroeger ook heel gewoon. Hij leefde overal, in tuinen, in de stad, in dorpen. Ja? En in Italië leefde ook een soort, die heet de rode hooiwagen. Nou ja, die naam zegt al een beetje, hè. Ze lijken op elkaar, ze hebben een gemeenschappelijke oorsprong. Maar die Italiaan is op een gegeven moment is het hem gelukt om over de Alpen te komen. En omdat ze eigenlijk nog zo erg op elkaar lijken, zijn ze dus ook concurrenten van elkaar. Dus ze doen bijna hetzelfde.
En de Italiaan bleek sterker. Goh. Dus die Italiaan die heeft nu echt iedereen in zijn tuin. En deze, die vroeger heel algemeen was, is bijna weggevaagd. Alleen nog in dit tunneltje? Ja. En 1 tunneltje verderop? Ja. Dus de Romeinen hebben de Galliërs verslagen? Ja, nou zo, ja. Laat hem nog eens zien. Nou, als je heel goed inzoomt, dan zie je wel dat hij heel veel grijs tinten heeft. Het is een heel mooi beest. En het verschil tussen een hooiwagen en een spin is dat een spin heeft een lichaam dat bestaat uit 2 delen. Dus een achterlijf en een kop-borststuk. Ja. En een spin heeft 6 en 8 ogen en gif. En een hooiwagen heeft een andere bouw. Het lichaam is eigenlijk 1 bolletje. Hij heeft ook maar 2 ogen en ze hebben geen gif. En een aantal poten? 8. Ze zitten nu heel stil. Dat komt omdat dit soort hooiwagens zijn nachtactief. Dus als we hier 's nachts zouden lopen, dan zouden we ze zo over de muren zien krioelen. En ik denk ook wel dat ze het tunneltje uitgaan, hoor. Dat ze daar in de struiken toch wel een bladluis of gewoon van de honingdauw snoepen. Of misschien ligt er al een rottend besje, daar eet ze van. Ja. Maakt geen web? Nee, hooiwagens maken geen web. Nee. En waarom denk je dan dat die Italiaan hier hem niet dwars zit? Maar ik denk dat dit tunneltje te koud is voor de rode hooiwagen. Maar je hebt in Nederland bij landgoederen allerlei ijskelders. Je hebt bunkers. Ja, maar waar dit tunneltje ook wel bijzonder is het ziet er natuurlijk niet zo netjes uit, hè? Nee. En daardoor hebben we nog zo'n super oud muurtje vol met gaten waarvan alles in kan leven. Dus dit heeft dan niks te maken met kalk of met de warmte of met de ligging. Maar dit heeft gewoon te maken met de constructie van een treinbaan dwars door het landschap met een paar hele donkere oude tunneltjes. En dat is natuurlijk zo leuk aan het miljoenenlijntje. Hier mag alles juist een beetje oud zijn. Dus dat is heel bijzonder. Ja.